En, ja, nee, dat is moeilijk in mama. Hoe heet ze? Hoe heet die? Kas. Kas. Ben je in vorm, Kas? Kas is in vorm. Ik ga fluiten en jongens, opletten. 1, 2. En dan gaan ze, ja, dat is meteen het nummer 2 wat de andere niet gaat. Dat is het nummer van Modien van der Velde. Van 59, Nina Toemboe, Nana Toemboe. De categorie 2, 3 en 4 jaar binnen. Hans Dekkers, bedankt alvast. En dat is hier dus de finishlijn pas. Ja, nog een klein stukje. Dan komt hij. Ja. Een applaus voor de winnaar in de eerste categorie. Nummer 20. Mans van de Vijver. Hij is er nog niet. Nog een klein. Ja. Mans van de Vijver. Mans van de Vijver. Maar hij gaat nog een rondje rijden. Steek die beker maar in de lucht. Steek maar in de lucht. Steek maar in de lucht. Zwaai maar naar al die mensen. En hoe heet jij? Ties. Ties van der Zanden. En jouw naam is? En jouw achternaam? Hoe? Van Spronzen. Jeff. En dan gaan we. Het is wel meteen in de dranghekkers, maar het is nummer 13 die geluk brengt. Het is namelijk Chef van Spronzen aan de leiding voor het nummer 14. Ze zijn er bijna. Achter die dranghekkers en die zijn hier vanmorgen in alle vroegte neergezet. 1 ronde, nog een rondje uit de taf met de wilde. Gevolgd door nummer 26. Met boven zijn stuur hangen. Nog een rondje, nog een rondje. Het nummer 47, Luca de Bruin. De categorie van 2017. Volgens mij zit onze vriend Jeff van Spronzen, jawel, Jeff van Spronzen uit de rust. Doorrijden jongens, pak de weg vrij, want dan wordt hij direct op sprint op leveren door. Kijk op de derde plaats, zie je aan wel hoor. Het is Ties van der Zanden. Ties van der Zanden wordt derde. Steek hem in de lucht, zwaaien met name naar die mensen, want die hebben een dure iPhone en zelfs een Nikon camera aanschaf om het allemaal vast te leggen op de gevoelige plaats. We gaan eerst eens even kijken wie we hier allemaal aan de stad hebben. In ieder geval, jullie moeten allemaal geboren zijn in het jaar 2016. Dus als dat niet klopt, mag je hier niet staan. We gaan eens kijken, wie ben jij? Arthur, en wat is jouw achternaam? Horsens. Hoe heet je? Oei, jij. Dat ziet er indrukwekkend uit. Klaar, publiek klaar. John de Blok klaar, iedereen klaar. Dan gaan we weer fluiten voor de start. Opletten hè. Ik ga fluiten hè. Attentie. En dan gaan we. Oei, wat een melee van coureurs. Dat is meteen nummer 6. Floris Schumer die de start niet mist. En dat is nummer 17, Huptevers, die rezen de leiding neemt. En de man in het Feyenoordje. Lukt het nog Hans? Ja! Dieke van de Vijver ligt aan de leiding. Wat een spanning, maar in de achtervolging is het Raf Boosman, de broer van Sef. En op de derde plaats in het Ajax-shirt de nummer 9 Bink. De supportersclub gaat uit zijn dak, wij allemaal. Het is nog een klein stukje, Dieke van de Vijver. Haalt ze het of haalt ze het niet? Dieke, nog een stukje Dieke. Het is nog spannend hoor. Jawel, Dieke van de Vijver wint de wedstrijd. En op de tweede plaats de nummer 29. Thuispubliek, Dieke van de Vijver. Wat een sensationele zege. Steek die beker maar hoog. Bink, Raf en Dieke. Sterren die smokkelen, hè? Die smokkelen. Ik ga weer fluiten. Zijn jullie er ook klaar voor jongens en meisjes? Attentie. En dan gaan we. De categorie 2012, 13 en 14, 4 rondjes. En het is meteen nummer 44 op de leiding neemt. Jamie de Leijzer. En daarachter een melee van deelnemers. Een gigantisch groot peloton. En Sterren van de Vijver aangemoet met eigen supportersclub. Aan de leiding van de meisjesclub. Met daarin het gezelschap natuurlijk van de heer, de Björn Goossens. Die gaan er nog een spannende strijd voor maken om de derde plaats. De nummer 22, dat is Tico Knoppaert. De nummer 37, dat is Sarah. Ja, dan kan ik Willemsen denk ik. Kom op Sterren. Sterren van de Vijver en de achtervolging. Nummer 21, dat behoort toe. Jawel, die bronzen beker voor de nummer 37 en nummer 22. 37 voor het nummer 5. Dat is Lucan Giewel en Sterren van de Vijver laatste ronde. En ook het vrouwtje de Wilde. Die gaat hier die gouden beker winnen. Jamie de Leijzer, fantastisch man. Jamie de plaats. Jens de Hout
van het wielergeslacht te Hout. En op de eerste plaats een super deluxe overwinning voor de nummer 44, Jamie de Wijzer. Steek de bekens maar eens omhoog, dames en heren. Je bent lid van de voetbalvereniging IJsendijk. Ja, natuurlijk. En wat voor team speel je inmiddels al? JO11. Vroeger waren dat de B-junior, dat de C'tjes. Attentie. En dan gaan we. En we gaan eens kijken wat hier is met dat geweldige Martijn-Kammer en fietsenwonden. En ze komen allemaal uit IJsendijkje. Dit is Jens Dekkers. Pak hem, pak je vader, pak je vader, pak hem. Jens Dekker, onder toezicht ook van opa Pieter van Boeren. Kammaert, ja, Martijn, geweldig hoekman, Martijn Kammaert. En hier op de derde plaats is een prachtige, ja. Ja, pas op jongens, dat is een spannende wedstrijd en een eerlijkheid. En hier op de eerste dame in de wedstrijd, Suzanne Wilhelm. De eerste dame in de wedstrijd. 2 rondjes, Tijn, fantastisch man, Tijn Dons. En dat allemaal onder toezicht ook van de voorzitter van de jury, Jens Dekkers. Jens Dekkers, die weet en dan komt hier nog in die groep die nog 1 rondje gaat rijden. Prima gedaan, Tijn, prachtige prestatie. Derde plek, pas op het oversteken mevrouw. Op de 4e plek is het de kleine Vreeman Niels Impens. En op de 5e plek goed gestreden bij de dames. Wat vind je ervan? Ik vind het ook leuk. Was je vader nou? Oh, is die. Kom op, foto. Ja. En we hebben besloten om daar ook de ereprijs Suzanne Wilhelm aan jou te schenken. Fantastisch, Suzanne. Geweldig, hè? Suzanne Wilhelm, winnares bij de dames. Podium plaats 3, Tijn Dons. Fantastisch, man, Tijn. Gefeliciteerd, jongen. Was het zwaar? Heb je veel geoefend, getraind? Nee. Coördinator, coureur? Jens Dekkers. Geweldig, de gouden beker, ja. Wil je later coureur worden? Ja. Dat dacht ik al, hè. Ik heb hem namelijk al eens bezig gezien in Arkel of All Places, vlakbij Horkum. Het podium, Jens Dekkers, Martijn Kammaert en Tijn Dons. Nu applaus voor dit illustre trio.